is ontzettend jammer dat Jan er niet meer is, maar het is heel mooi dat er nu een monument voor hem komt. Voor mij een groot voorbeeld als watloper. Hij is natuurlijk een van de grote watlooppioniers. Door hem heb ik dat watlopen omarmd. En hij was voor dat idee wat ik toen had om een vereniging op te richten ook meteen enthousiast en meteen heel positief. En normaal, ik was maar een scholier uit het Westen. Hij was natuurlijk iemand met grote bekendheid. Maar meteen opgepikt en dat was een zeer bijzondere herinnering voor mij. Altijd is hij een soort constante bleun in de bescherming van het Waddengebied. Daar wie altijd Jan Abrahams. De koest van alles denken over de waardvereniging. Koest dat de meneerswijze soms, of heel net meneerswijze. Jan Abrahams die had altijd een hele constante inspiratie uitdroegen. Die eigenlijk heel inhoudelijk weer en heel creatief. Dus Jan, dat wie een instituut op zichzelf, denk ik. Geweldig aan Jan vind ik altijd nog even los van het feit van zijn vakkennis en zijn leefde voor het gebied is Jan hier een verrekte hekel aan gelijkhabbers, doordrammers. En Jan die wil heel graag mensen met elkaar verbinden. Hij wist politici te bereiken. Hij wist de pers heel goed te bespelen. Hij wist de wetenschap met zich mee te krijgen, zodat er telkens weer goede cijfers op tafel kwamen van waar het eigenlijk om ging. Een monumentje van Jan Abrahamsen op Schiermonnikoog, het eiland dat hij graag kwam. Hij verstoorde in 2003 nog haast een libbe lang praten, boeken schreeuwen en bladen maken over het waard en de skintmen van het noordelijke landschap. In 1964 was hij een van de oprichters van de Waardvereniging, die dit hier 50 jaar bestaat. Het begon al met het waardrennen, van een van de 50 jaren. De lange tocht van Texel naar Vlieland waar terug Jan te jaren met jaar Buvalde voor het eerst bedongen. Het hege tij moest in een bootje bregen worden. Vreugde fotograaf John Stoel maakte met Jan een soort van die tochten. De fascinatie voor het avontuur zijn ze daaraan begonnen. Maar ik denk dat ze vrij snel ontdekten dat dat gebied toch wel onder druk stond. En als ze dat gebied zo leeg en zo mooi wilden houden als zij het daar aantroffen, dat er dan iets moest gebeuren. Was het gevaarlijk in die tijd? Ja, eigenlijk wel. We hadden mobiele telefoons natuurlijk, maar we hadden ook geen communicatieapparatuur. Er wisten wel een paar mensen op de Vasteland dat we onderweg waren, maar tegen de tijd dat we die zouden ontdekken dat we niet meer terugkwamen, was het wel te laat. Was wel te laat. Ze moesten dus dat tij overnachten, dus dan slapen zal niet zoveel gekomen zijn, maar je moest er toch in rusten. Ze moesten een tijd boven. Het was daar te diep, ze kon daar niet staan. En watertrappen voor een uur of 6, dat lukt ook niet. Wat was zijn fascinatie tijdens die tochten? Nou, toch ook genieten van het landschap. Meer van het landschap dan van de fauna. En wat in het landschap? Ja, de ruimte, de leegte, de afwisseling tussen geulen en de structuur van die geulen. En ja, ik was dan de intermediair die dat zichtbaar voor hem maakte. Zodat dat landschap wat hij daar voelde zichtbaar bleef en ook bruikbaar was voor publicaties. Directe aanleiding voor de oprichting van de Waardvereniging wie het plan van 2 dames van Friesland naar het Ameland in 1964. Dan liggen de hele Wadden droog. Dan wordt het cultuurland met ontzulting voor het binnenland wordt veel beter. En naast het cultuurland is er ook veel recreatieterrein. Na de Zuiderzee en de Lauwersmaar zou ik de Waardzee door de loonhonger van wetterbouwkundig Nederland opvreten worden.
De 16-jarige squaljonge Kees Wevers schreeuwen in Stuart stik naar de Telegraaf. Als dat gebeurd was, dan was natuurlijk het wad doormidden gesneden. En dat was rampzalig geweest. En toen heb ik in een soort brainwave gedacht... als ze dat gaan doen, dan kan ik straks niet meer wat lopen. En die brief is gepubliceerd in de Telegraaf, in de Noordelijke Pers ook. En op basis daarvan en op de reacties die daar binnenkwamen... is er een vergadering geweest op 17 oktober 1965 in Hotel Zeezicht hier in Harlingen. En daar was Jan Abrahamsen ook bij? Jan Abrahamsen was erbij, omdat hij in die tijd al veel furoren had gemaakt als wadloop-uitvinder eigenlijk. Hij had toen al een hoofdstuk geschreven in Het Waddenboek uit 1964... waarin met name gekeken werd naar de bijzondere waarde van de Waddenzee. Dus die was direct bij om die vereniging op te richten. En hij was ook de eerste secretaris. Ja. En je zag toen ook uit de reportages bijvoorbeeld op de eilanden... dat de eilandenbevolking zeiden van nou, lijkt ons wel leuk. Als er een verbinding komt met het vasteland, dan gebeurt er hier tenminste ook wat. Alleen die eerste mensen die bij elkaar kwamen hier in Harlingen... die hadden eigenlijk het bewustzijn om te zeggen van ja, het is ook een uniek gebied en dat moet je zo houden. Het was visionair voor die tijd, omdat het een van de eerste keren was dat er verzet ontstond tegen een plan om een gebied heel erg drastisch te veranderen. Ik denk dat met de oprichting van de Landelijke Vereniging tot Behoud van de Waterdzee er een heel soort orenkräften loskwamen die gaan realiseren hoe prachtig mooi gebied dat het weer. Bigelix wat echt heel wichtig was had, dat is N70, dat we het natuurbeschermingsjaar in 1970. Toen is ik een heel soort belangstelling ontstaan voor de omjouwing. En dat jaren dus echt uit de tweede helft van de 60 jaren. Bigelix in 1963 wie de gemeente jou nog van doel en lees een pijpleiding aan om het smarrige water uit de stad voort dadelijk richting de Noordzee bij Nes op zee te lozen. Ja. Dus die plan bestaan toen nog. En 6 jaar later is er dan eindelijk in Ljouwert een rioolwaterzuivering. Dus die omslag is in een betrekkelijk korte tijd, maar steeds maar aan het eind van de 60 jaren plakvond. Jan Abrahamsen wist de media uit Hilversum nooit noorden te krijgen. Om het verhaal van de vernietiging van het gebied door de chemische industrie zichtbaar te maken. We staan hier in de buurt van Delfzijl. Op de achtergrond het kerkje geheel in vervallen toestand van Heveskes. En dat is eigenlijk het laatste restant van een heel bloeiend dorp wat hier was. Met een school, een café, met met middenstand, met vele huizen. En dat is dus helemaal voor de industrie. De ontwikkeling van de chemische industrie van Delfzijl is dat dus verdwenen. En dat heeft geleid tot een geweldige verpaupering van het landschap. Afgezien van dat zeggen dat het een landschapsaantasting is van de eerste orde, kun je verder zeggen dat die chemische industrie natuurlijk ook absoluut geen goed doet aan de Waddenzee zelf. Met zijn vervuilingen, zowel van lucht, water als bodemverontreiniging. Een volgende forse ingreep stier Priem in het noordeastelijke waardgebied. In de Dollard moest een kanaal komen voor de afwatering van Drenthe en Greensloon en de skipveert uit Winschoten en Hoge Zand. De Dollard wie een uniek natuurgebied werd zwiert en zoutwater elkaar troffen. In 1972 werd alvast een sluis gebouwd. Het kanaal zou dan daarna komen. Hier is Jan begonnen met zijn acties via de werkgroep Dollard. Ja, hij heeft het hier voor elkaar gekregen dat een sluis van 30 miljoen, een nieuwe sluis, die nooit gebruikt is geworden. Die zien we niet, want die is later weer voor miljoenen afgebroken. Ja. Maar die is daar gebouwd, waar we dat plasje zien in die verhoogde dijk. En dat is een brak... Dat is een brak watergetijdengebied, dat noem je met een deftig woord een estuarium. Ja. Zo'n inham in de kust. En daar moest dat kanaal dwars doorheen gelegd worden, met dammen en de hele rattenplan. Dat liep dan dwars door het Dollardgebied. En een heel belangrijk terrein als trekgebied voor fourageergebied voor vogels. En van grote internationale betekenis. En Jan bracht dat in kaart. Die beschreef die betekenis. En benaderde mij toen, en ik was nog maar kort staatssecretaris, benaderde mij toen en zei, ja kijk, als dit kabinet op dat punt geloofwaardig wil zijn, dan moeten ze die plannen afblazen. Hij deed dat zo rechtstreeks? Ja, nee, daar was hij heel duidelijk in. En hij had daar een hele goede overtuiging bij. Maar deed het heel zakelijk, heel correct, heel feitelijk. En
Ik weet nog dat ik dan met ambtenaren op het ministerie, het toenmalige departement van CRM, daarover ging spreken. En die zeiden, ja, hij heeft gelijk. Hij heeft zowel gelijk wat betreft de feiten als ook wat betreft zijn politieke voorspraak. Namelijk, als dit kabinet milieu en natuur zo belangrijk vindt, dan moeten ze ook dit soort dingen niet meer doen. Ja. Nou, toen hebben we een vrij moeizame ontwikkeling gehad met belanghebbenden in het gebied. Met noordelijke bestuurders, met Groningse bestuurders. Ook in het parlement lag het heel gevoelig. Maar uiteindelijk zijn die plannen niet doorgegaan. Je kunt het eigenlijk wel zeggen dat dat een van de grote successen is van de Waddenvereniging. Dat dit niet doorgegaan is dus voor de helsdeuren weggesleept. Het is inderdaad een strijd geweest van zeker 10 jaar... tot uiteindelijk besloten is dat dat kanaal niet buitendijks, maar ook niet binnendijks, daar waren ook plannen voor, uiteindelijk niet is doorgegaan. En nu staat hier een kapitaalvernietiging van 30 miljoen gulden. Jan Abrahamse kreeg hield iets meer eer voor de wijze waarop hij met kunst en fotografie de skintmen van het water aan het grote publiek zien laten koeren. In 1984 deed hij dat met kunster Han Jansen. Ja, het was natuurlijk ook iets heel bijzonders. Je gaat met kleurstof in de wadden los. De kwetsbare wadden waar je nauwelijks in mocht pissen, want dat was vervuiling. Dus dat was natuurlijk een ongehoorde ingreep om daar met kleurstof op los te gaan. Maar de verklaring was dat die kleurstoffen absoluut milieuvriendelijk waren, dat ze afbreekbaar waren. Het is natuurlijk een geweldig beeld. Wij waren heel erg gericht op vieze stoffen en op acties. Wij zaten met spandoeken op de zeesluizen en wij bezetten fabrieken. En, dat was de werkgroep Eemsmond. Dus we staan hier ook aan de monding van de Eems. En Jan was de grote roerganger van de werkgroep Dollard. En die deden het eigenlijk altijd met een net pakje aan en met rapporten en met overleg met het Haagse circuit. Maar ook wel met overtuigingskracht. Hij wist echt mensen te overtuigen van de schoonheid van het landschap hier. Jan wist ook wel heel veel dingen te regelen, hoor. Hij kende iedereen. Zat regelmatig in de kroegen in Groningen waar de bestuurders ook zaten. Dus hij wist ook wel heel veel te regelen. Hij kende ook de mensen in Den Haag wel, hè? Hij kende de mensen in Den Haag ook wel. Zeker in de beginperiode. Meijer. Ja. En in de Sleutel in Groningen of in de Waldhoorn... daar kwamen natuurlijk ook wel heel veel mensen die iets te zeggen hadden. Maar met het hardcore beschermingswerk, zeg maar, het taaie overleg... de tijd dat ik het meegemaakt heb, deed hij daar niet zoveel meer mee. Een grote slag die het verleden was door de natuurbeweging ging om de bouw van een keerdaam in de Eems bij het Duitse Goudersum. De kolossale cruiseskippen van de Meijerwerf konden samen heeg rivierwater naar de zee. De werkgroep Eemsmond van de Waardvereniging zag de rampzalige gevolgen van de Eems en de Dollard en ging uit de actie. Een bouwstop, onvregen door de Waardvereniging, wie al door de Duitse rechter om koonscoot. Want ik wil verzoeken om dat bouwponton te bezetten met onze schepen. Dat willen we ook. Ja. Wij varen nu met een drietal schepen de Eems op om zo meteen als minister-president Gerhard Schröder van Nieder-Saxen de eerste paal gaat heien, zullen wij proberen die actie van hem te verstoren. We stomen op naar het bouwponton. We zullen kijken of we hem tegen kunnen houden. Sie müssen sich vorstellen, für uns ist das auch für den Markt ein gewaltiges Signal. Meijer ist jetzt weiter dabei. Denn viele unserer Konkurrenten haben eigentlich geglaubt, dass mit der Ems sie irgendwann uns mal loswerden. Und das wird nicht der Fall sein. Die Bernard Meijer is een over het paard getild, verwend kind. Die stampvoetend zegt, ik wil dat hoge water voor mijn deur. In plaats van zelf te verhuizen naar dat hoge water. Het is van de gekken. Natürlich, und dies wird niemand bestreiten, hat das auch positive Auswirkungen auf die Arbeitsplätze auf der Meijerwerft. Es
Eén paal. Laat het bij 1 paal blijven, jongens. 1 paal voor 1 man. Laat hij daarna van zijn schip afstorten. En dat was de mensen van de Waddenvereniging in Harlingen niet naar het zin. Want die waren net, terwijl wij in Groningen veel actiebereider waren, waren ze in Harlingen eigenlijk steeds meer bezig met beleidsplannen schrijven en jaarplannen schrijven en visies ontwikkelen en overleg voeren. En nou ja, verzin al die woorden maar die eigenlijk horen bij de overheid. De weg Eemsmond was echt een milieupoot. Terwijl hier in Harlingen ook gekeken werd naar met name de natuurproces. Nou, dat leverde vrij veel discussies op. En op een gegeven ogenblik is daar wel een conflict geweest, met name met Calla Alma. Het blijft rommelen bij de Waddenvereniging. Het bestuur heeft een interim-directeur aangesteld en 2 prominente medewerkers zijn aan de dijk gezet. Binnen de milieuorganisatie bestaat een diepgaand verschil van mening over de te volgende koers. Actie voeren of politiek lobbywerk. De heibel begon 2 jaar geleden met het gedwongen vertrek van actiecoördinator Calla Alma. Dat leidde tot de oprichting van een vereniging van verontruste leden, die vervolgens tijdens 2 vergaderingen door het bestuur buitenspel werd gemanoeuvreerd. Datzelfde bestuur heeft nu naast directeur Rivier een interim manager aangesteld. Wat feitelijk aan de hand was, is dat de Waddenvereniging in de periode tussen 2000 en 2005, dus over een periode van 5 jaar, op zoek was naar welke strategie is nu het beste voor de Waddenzee. Op een aantal punten leefde de vereniging op de grote voet, dus er moest een reorganisatie komen. En dat betekende dat er behoorlijk wat discussies op ledenvergaderingen zijn geweest over de strategie van de vereniging. En dat is, als je nu terugkijkt, een vrij roerige periode geweest die je kan samenvatten met heibel. Om de eeuwwissel heen waren er nog meer bedreigings. De gaswinning, mokselviskers en de mechanische kokkelvisserij. De Waardvereniging vierde, maar nog oren, talloze procedures. Na een lange strijd waard gaswinning onder de Waardzee vanuit het loon tastien, zolang het verzakje van de boei maar behind bleef zoeken. Op voorstel van de commissie Meijer kwam er een waardfonds van 800 miljoen euro voor regionale ontwikkeling. In feite waard dat betellen van die gasopbrengsten. De mokselvisserij waard een bonenlijn en de mechanische kokkelvisserij uitbonnen en de viskers uitkocht. Bij de besluit over de kokkelvisserij ben ik niet betrokken geweest. Dat is rechtstreeks tussen de toenmalige minister van Landbouw en die sector geregeld. Die sector was veel kleiner, dat betrof maar een aantal bedrijven die zoals gezegd zijn uitgekocht. Maar het verzet was groot. 286 miljoen hebben ze gekregen. Ik weet het bedrag niet meer. Nee, dat is een flinke hap uit dat Waddenfonds. Ja. Deed je dat zeer? Zeer, want daarvoor was het niet bedoeld. Nee. Het geld, het heeft wel die aanwending gekregen. Maar in onze hoofden zat niet dat wij bezig waren de uitkoop van de kokkelvissers voor te bereiden. Dus dat vond ik ook wel een zware ingreep. Ja. Ja. Hoe stond Jan Abrahamse daarin? Maakte hij zich niet druk over de kokkelvisserij en de gasboringen? Nou, Hij was ook wel hoofdredacteur van de Waddenbulletin. Ja, maar hij heeft ook een keer een uitspraak gedaan van op een aantal punten vind ik de Waddenvereniging journalistiek niet zo interessant. Ik kan me nog herinneren dat we een keer een interview met een aantal kokkelvissers in het Waddenbulletin hebben gezet. Nou, ik ben er wel voor, want je moet gewoon ook die andere kant laten horen. En daar ontstond behoorlijk wat rumoer over. Nou, dat vond hij prachtig. Ja. Want hij was ook een beetje een kwaai jongen altijd. Kijk, Jan was een van de eerste die het vraagstuk van het Waddengebied in een breed perspectief stelde. Dus hij kijkt niet naar één aspect. Bestaan van de vogels of van de vissoorten in het gebied. Dus hij was niet op een smalle basis bezig. Hij zag een breed verband waarbij hij de natuurlijke rijkdom en de wijze waarop de mensen in dat gebied daarmee moesten leven in zijn samenhang zag. Ja. En daar zocht hij naar balans, naar de goede verhoudingen. En hij begreep ook heel goed dat het Waddengebied een omgeving is, een ecosysteem is, waar ook economische activiteiten moeten kunnen plaatsvinden. Weliswaar aangepast aan, maar ze moeten wel kunnen plaatsvinden. Want er wonen mensen. Er wonen mensen en het laatste wat je moet willen is dat
dat je de maatregelen zo scherp stelt dat de mensen er geen toekomst meer hebben en wegtrekken. Dan gaat zo'n gebied echt fors achteruit. Naast zijn werk voor het Waddenbulletin stwatte Abrahamse hem meer en meer op zijn tijdschrift Noorderbreedte, waarin hij hem bename visueel uitleefde. Na zijn pensionering zeeg hij, in een peteer met RTV Noord, kritisch waarom op zijn laatste periode bij de Waardvereniging. Het gaat nu niet zo goed met de Nee, Waddenvereniging. wat vind je daarvan? Ja, ik vind het heel slecht natuurlijk. En ja, het is al jarenlang dat ik dat dus zag aankomen. Maar ik vond het dus veel te eng. Sowieso de milieubeweging erg eng vindt geworden. Hoor. Vroeger niet. Hè. Vroeger was het dus echt een brede maatschappelijke beweging. Ook meer een actiegroep. Ook een actiegroep, maar ook een ideeëngroep. Hè. Dus ideeën die dus echt vernieuwend waren, initiërend, grensverleggend. Hè. En de Waddenvereniging was één van in de jaren 70... En ook begin jaren 80 was dat een van de belangrijkste organisaties. Maar je hoort en leest tegenwoordig nauwelijks iets meer van. Hoe komt dat, denk je? Ja, vergaderingen die daar werden. Er werden dus vergaderingen gedaan. Een periode geweest dat je dus 's morgens om 9 uur begon. En dan mocht je blij zijn als je 's avonds om 6 uur klaar was. En ik heb dat altijd verspilling van tijd gevonden. Want ik had dat dus nooit aan. En als ik dan ook daar wat van zei. En dat ging dan ook over niks. En dat voor mijn... waar ik voor zat, voor het Waddenbulletin, had ik daar misschien gedurende een kwartier wat aan. Ik zeg, ik kan me dat niet permitteren. En kijk eens hoeveel mensen hier... Er zitten 18 mensen rond de tafel, wat dat verdient en dan elke week. Dus dat is dus heel erg verkokerd en ruimtelijk. Rijkswaterstaat heeft tegenwoordig betere en frissere en nieuwere ideeën over wat je met het Waddengebied moet doen dan de Waddenvereniging. Nou, dat vind ik belachelijk. Jarenlang heb ik verhaaltjes maken voor het Waddenbulletin. Daar ben ik op een gegeven moment mee opgehouden, omdat ik vond dat de Waddenvereniging lang net het genoeg op de tromp sloeg, toen er dingen misgingen, bijvoorbeeld met de kokkelvisserij. Ja. En dat is ongeveer dezelfde tijd dat hij er ook mee ophoudt. Dat wordt even wat langer. Daar vonden wij elkaar natuurlijk ook op. Dat wij vonden dat het toen lang net activistisch genomen werd. Arjan Berghuizen is zo'n 4 jaar directeur van de Waardvereniging en is op zoek naar een nieuw elan. De laatste jaren zijn we weer eigenlijk met een nieuwe bevlogenheid begonnen om gewoon het gebied weer in te gaan. Ja. En toen ik kwam viel het mij wel op dat er wel heel veel bezig waren met onderwerpen die inderdaad aan de bureautafel deed. We deden iets van een paar excursies per jaar. Maar tegenwoordig doen we echt iets van 80 excursies in het jaar. Dus we zijn veel meer naar buiten aan het gaan. En dat is wel belangrijk als je echt bevlogen bezig wil zijn met dit gebied. Je moet echt met je poten in de klei en de slik staan, denk ik. Om te weten wat er speelt. En dat weer te verbinden met de vergadertafel. Ik denk dat het wel belangrijk is voor de Waddenvereniging. Dat je weet van wat speelt daar. En wat gebeurt er op de vergadertafels. En dat wij daar een verbinding tussen kunnen zijn. Ik denk dat is een belangrijke rol. De Waddenvereniging is al in mijn optiek al 15 jaar overbodig. Maar de strijd voor het milieu niet, toch? Nee, de strijd voor het milieu niet, maar dat doen ze niet meer. Ze zijn alleen nog maar een partij in een meerpartijenoverleg. Hier in de Eems ook. Hier zijn diverse partijen, overheid, milieubeweging, bedrijfsleven, die zich hier om de Eems en de Dollard bekommeren. En er is geen Waddenvereniging meer bij die zegt, zo moet het en zo zullen we ook tot het naadje gaan. Die gaan gewoon mee overleggen. Ik hoor veel om me heen dat de Waddenvereniging nog steeds te veel tot compromissen bereid is. En niet meer de oude strijdorganisatie is van gewoon niet, betrekkende streep. Ja, ja, dat hoor ik ook wel eens. Ja. En ik denk niet dat het klopt. Nee. Kijk, er is natuurlijk ontzettend veel bereikt. Hè. Ja. Het is nu een werelderfgoed. Ja. En het heeft op dit moment geen zin om te schreeuwen. Het is allemaal schandalig om op die manier dezelfde manier te acteren als 20, 30 jaar geleden. Het is nu een andere tijd. Wat je wel nodig hebt, is natuurlijk een bepaalde passie en strijdbaarheid. En dat is natuurlijk wel superbelangrijk. Ja. En dat zie ik nu wel weer bij de Waddenvereniging ook sterk opkomen. Als wij bijvoorbeeld met een vismigratierivier bezig zijn. Als we bezig zijn met een holweg aan zee. Of dat we samenwerken met de bewoners van Terschelling, van gasvrij Terschelling, om daar de gaswinning te voorkomen.
En daar juist die lokale betrokkenheid, dat is weer dat je zegt van vanuit het veld, vanuit de slik, zeg maar, om dat te verbinden met de vergadertafel, daar zit die nieuwe passie in. En ik denk dat daar die strijdbaarheid in moet zitten. En dat is dan niet alleen van dit willen we niet, maar het is ook veel meer van ja, en dit willen we wel. En dat is meer wat we de toekomst ook meer willen doen. Eems-Dollard daar moeten we gewoon echt zwaar in investeren. En daar zullen we toch echt mensen voor mee moeten krijgen. Dat moeten ze in Den Haag belangrijk vinden. En dat is op dit moment maak ik dat mee. Dat gaat niet vanzelf. Tweede Kamerleden, veel mensen zijn er nog nooit geweest. Maar ze moeten wel ervoor zorgen dat die investeringen daarin worden gedaan. Het is een van de laatste natuurlijk systeem wat bijzonder is, waar vissen gewoon van zoet naar zout kunnen zwemmen. Maar het is op dit moment gewoon echt ecologisch een paar maanden per jaar dood. Dat kan toch niet? Dat is niet meer van deze tijd. Daar moeten we iets aan doen. Kijk, als dat helemaal niks oplevert, dan houdt het op een gegeven moment op. Maar dan moeten we weer gaan strijden, zeg maar. Natuurlijk moet ze meestal niet het verhaal mooi nemen. Dat verhaal ken ik heel goed, dus daar moet zijn best van. En ik vind dat iedereen er mooi van kennen. Maar het betekent net als dat West verstiest. Verwetteren lidmast toch een deelbelang die het heel dominant is op een bepaald plak. Dat is de ingewikkeldheid natuurlijk. Deelbelang van de boeren of deelbelang van de vissers? Of... Ja, dan kun je je voorstellen dat het hier op Skien wel zo is. Ik weet niet precies hoe dat je zit, maar dat de mening totaal bepaald wordt door mensen die er belang bij hebben dat hier een intensieve melkverhouderij is. En misschien volgt het warp, misschien ik net. Als er dan heel Skien wel zo hoest misschien net altijd te vreemd te houden. En dat wisselt natuurlijk een beetje. Maar ik vind wel dat zo vol mogelijk maar die mensen natuurlijk dat sprek vanzelf in ik de sprek betrekken mag. Als maar net de doelstelling en het verwetteren is, want dan heeft hij eigenlijk niks bereikt. Ja. Dan wordt het al heel gezellig en zo. Maar ja, dan zitten we er niks meer. Dan zit in ieder geval de natuur er niks meer op. En de vadervereniging wat zich realiseren dat het geen gezelligheidsvereniging is, maar iets verdedigt, of verdedig je mat, daar reken je een beetje op, wat zelf net verdedigen kan. En natuurlijk, dat brengt altijd conflict met z'n allen. Want het probleem van deze vrouw bij mensen. Dus ja. Die ongelooflijke vriendschap die we altijd horen en het onvoorwaardelijk ervoor waar wij zijn staan, ja, dat gevoel kreeg ik echt weer, daar kreeg ik heimwee bij. Er is niks wat zo goed weet wat we mij maken dan dat groepje jongens.